Ja, wij gaan verder met het volgende onderwerp. Want Elsingen had vast wel eens kapot spul wat je thuis voor het gooien matten. Echter is er een mooi alternatief voor. En dat is het spul een tweede limmerjan. En gewoon repareren laten. Dan kent je burger ook in Sanne in de repaircafés. En ik in Verwert binnen ze hier mee begon. We praten hier over verder met Klaas Schotanus. Hij is van de Nijensmederij in Verwert. Goedemiddag, Klaas. Goedemiddag. Ja, hoe ben je hem krijgt op dit idee, Kam? Nou, het idee dat leeft al een beetje in het dorp. En wat een beetje moeite weer is om er een plakje voor te vinden. En wij gaan dan de Nijensmederij en er is een soort ruimte. Dus we zeiden dit initiatief, dat wil wij eigenlijk wel dat trots zet. Dus we gaan nu zo'n ruimte daar beschikbaar voor steld. En mijn succes, want we zitten nu bij de 5e editie, de 29e van deze maand. Dus elke laatste sneu van de maand. En het is altijd volle bak, zeg maar. Dus het is een succes. Ja, er komen een soort meesken op al. Wat voor spul brengen de meesten krijgt? Nou, voornamelijk is het elektrisch spul. En van radio's tot en met naaimachines en al dat soort geword. Maar ze kunnen ik mijn meubeltjes komen, klingen, kunnen verstellen, repareren. Dus eigenlijk kunnen alles behalve fietsen, want dat doen we net. Want we gaan een hele goede fietsenmaker in het dorp. En daar willen we net mee concurreren. Ik zei die mij stimuleren natuurlijk. Precies, dus daarom doen we geen fietsen. Maar al het oren wordt wat stikken is. En dat maakt je wel. En is het zo dat alle geword wat er gebracht wordt, ik daadwerkelijk alles makken worden in? Of ben het toch uitzondering? Nou, als je soms dan maakt een nieuwe onderdeel in een apparaat. En dan is het even de vraag van binnen onderdeel net duurder dan dat het apparaat kost het. Dus dan is het aan degene die het apparaat gebracht had van wat wil je? Wil je het repareren laten, dan kost het dit. Maar goed, wij stimuleren natuurlijk wel dat het repareerd wordt. Want meestal is het maar een liefst onderdeeltje van bij spreken €1, €2 wat er stikken is. Ja. En dan is het mij 2, 3 euro is het apparaat wat vol meeburg is. En nog volle lange mic in. Bij kleer. Ja, en dan is het zo dat natuurlijk ook meestal wijzenmaten die het spul maatje kennen. Hij in het wat goede techneuten zitten die dat kennen meisje? Ja, zeker. Ja, verbazingwekkend. Want we gaan nou 10 vrijwilligers. Die van allerhande dingen onder de knibbel hebben. Dus van elektriciteit tot een meubeltjesmaatje. We gaan een naaister erbij. Dus we kennen een heel breed scala aan apparaten, meubels en alles kunnen we eigenlijk maatje. En we zijn heel wies met onze groep vrijwilligers die zich daar echt voor inzetten. Ja, dan kan ik me voorstellen dat het kost het echt wat natuurlijk. Ben je kosten nog verbonden dat de meeste spul brengen kunnen? Of nee, het is een vrijwillige bijdrage. En op het moment dat de onderdelen wat kost je, wat er iemand komt om het werk klaar te krijgen, dan doen we dat in oerlist met degene die het gebracht had. Ja. Maar in principe door de vrijwilligers gratis. En wij bieden de roomtake daarvoor gratis on, zeg maar. En we vinden het altijd wel mooi dat er een vrijwillige bijdrage komt. Want van dat yield kunnen we dan weer een nice spulkeepje, wat gereedschap. En we gaan ook wel een paar sponsors die helpen om wat gereedschap te keepjen. En de onderdeeltjes zoals wat kroefjes en dat soort boutjes en dat soort spul. Ja, dat mag er ook wezen natuurlijk. Hè? Want dan kun je net zonder natuurlijk. Nee, inderdaad. En hier zijn nog even elke laatste sneun van de maand. De eerste beste keer dat is dan komende sneun 29 maart. Van hoe laat tot hoe laat kunnen de meesten net lonen? Het is nog van 2 tot 11:05. Ja. Alleen wij merken wel dat er zo'n volle vraag is dat we dat binnenkort uitbreiden gaan. Ja. Maar daar hebben we nog net echt een tijd voor betocht. Maar voor nu is het nog even van 2 tot 11:05 laatste sneun van de maand. De meesten kunnen zij heen gaan, maar die zich melden nog? Nee, je kunt zo binnenrennen. Dus we zitten daar met de hele ploeg. En wat binnenkomt, dat pakken we gelijk aan op volgorde van wat binnenkomt. Ja. En als we die dijs net klaar krijgen, omdat de onderdelen er net binnen, dan bloedt het lezen en dan pakken de meesten het. Of ze nemen het mee naar huis, dat gebeurt ook nog wel eens. En dan is de volgende keer dat het weer is, dan is het klaar en dan kan meesten het weer ophalen. Ja, dan ben je natuurlijk als dwarf vervet druk dwalen. Maar die werinrichting, hij hem gewoon, het is vorig jaar april is dat ook al je feestelijk hier. Ja. De Nijensmederij, die maakt direct natuurlijk deel van uit. Die zit er ook al een paar hier. Wat voor activiteiten ga je hem daar alweer? Nou, we gaan, de repaircafé is een van de activiteiten, maar we gaan daar ook nog een kunstgalerie. En we gaan daar nog een tweedehands winkeltje met vintage. En die combinatie is wel heel leuk, want het repaircafé komt er weer een heel open publiek binnen. En die komen dan daarmee in contact met de kunst wat er hingt. Dus mensen die net zo gauw naar een galerie komen zoeken, zeg maar, die komen nou wel in een galerie met een oren reden. Maar die vindt het ook wel leuk om dat even te zien. En misschien wat in de winkel nog wat te keepjen en een bakje koffie drinken. Ja. Want het is echt een plak voor ontmoeting.
Ja. En het repaircafé is daar voor bedoeld. Het is goed voor het milieu, het is goed voor de mierskip, maar het is ook goed voor het contact onderling, dat mensen elkaar daar treffen kunnen. Ja, belangrijk punt in het dorp dus. Zeker, ja. Nou, je bent meestal niet meer over witte worden. Die kunnen neem ik gewoon naar de website daar. Ga je mijn eigen website? Nou, wij staan met een pagina op Verwert Online. Dus verwertonline.nl, daar staat eigenlijk alles wat in het dorp, wat er aan de hand is, zeg maar. Ja. En daar kun je ons vinden. En we gaan een Facebookpagina. Dus als je daar die Repaircafé Verwert opzoekt, dan kun je ons op Facebook ook vinden. Oké, dus meer informatie dus onder oren op Verwert Online. Dus de Nijesmederij in Verwert en daar dus het Repaircafé. En de eerstvolgende keer is komende sneun, 29 maart. Klaas Cotanus van het Repaircafé en de Nijesmederij in Verwert. Tieren dank en een groot succes. Ja, dank u wel.